Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Dames en heren, dat is hier weer. Een nieuwe aflevering van Maastrichtse Keertje. Het is weer vrijdagmiddag. 4 voor. 4 hoor. Tenminste, dan kun je online. Ja, dat kun je Ja. online. Dus nu niet vrijdagmiddag. Dat weten wij. Voor ons. Dus Nee. nu is het eraan. Dus. Nee, hoe Maar ja, gaan we het over hebben, jongens? Voor ons hebben we over cursusverkopers. Ja. De kids, ja, dit is... Ja, ik dacht eigenlijk cursusverkoper. Dat is wel zo van, Ik ga leren tot ik in de tv moet dat verkopen. je het kan verkopen inderdaad. Want ja, goed, dat bestaat natuurlijk ook. Hè. Lui die gaat echt gaat willen Ansmeer. aansmeren Ja, inderdaad. dat is zo Herbalife bijvoorbeeld. Kent zich daar Ik heb dat eigenlijk niet gedaan zelf. Kind is niet wat dat deed. Ja, genoeg. Ja. Herbalife. Herbalife. Even gelachen. Dat is gewoon al bijna 6 jaar geleden. Echt? Ja, ja. Heeft hem dat ook echt geholpen? Jawel. Nee, ja, veel hebben we dat niet gedaan. Dat is We afgevallen. hadden toen met de vrijdagmiddagborrel op de Ja, op de radio. radio. Had Jerome had het verteld over wat we gaan doen. We waren aan het afvallen of zo. Wat we gaan doen. Ja, waar Herbalife. De zaag daar helemaal niks aan. Nou, is zo'n... Ja, sorry. En, ja, en dan ging hem dus even vertellen wat er aan het doen was. En dat was dus gewoon... Het is een ja. vast rubriekje waar Wegen van Jerome. Ja, dat ja. weet ik nog inderdaad. Ja, En dan ging hij vertellen wat er aan het doen was. Dan ging hij dus over de Herbalife vertellen. Maar dat aan zich was nog niet zo... Maar Nou, de dan meneer kom je wie op... aan en shakes ja. en sporten en Ja. opletten en niet eten en weet ik veel wat van zo. Maar in die 6 weken dat we van gevolg hebben daarmee, we er niks van te merken. Opstarten met de een eerste keer shakeje. toch, eerst ik dan gewoon voor volgende week wegen. Ja. En dan waren toen we al 6 weken bezig of zo. Oké, weegschaal metgenomen. Zitten we daar 6 ons bijgekomen. En ik denk, ja, wie daar zit? Wie daar zit? Ja, het kent er niet. Zeg, maar had een 6 showmachine ons. nog aan. Nee, want dat was nog het schoenste. Dat was in de coronatijd. Ja. En we hadden dus de social distance. Dan mochten ze dus niet 1,5 meter bij elkaar. Ja. Ja, veel stonden ze daar met een livestream. Jerome uit te kleden. Ik pakte die zo vast. Nou, Sjoerd dan ook. Ja, Ik zette nee. zo op die weegschaal. Ja, Sjoerd dan ook. Sjoerd Winkels voorbij. Zo over de weegschaal vergeten. En toen heeft Sjoerd Oh, ja. opgeteld. Ze van, ja, ik denk 92,5. Proficiat. Dat is 4 ons afgevallen, Jerome. De kwamen wel op zijn vingers getikt. Hè. Ja. Dan kwam het management van die zender hoe we zaten. Ja. Daar kwam dus de week dan nog eens toe van... ja jongens, het is wel coronatijd. Wilt je een beetje opletten wat je doet? Ja, voor... Maar die bleef ook op 1,5 meter toen dat kon vertellen. Nee, Natuurlijk niet. Nou, Soms dan- zo, nee. zo'n Ja, stuk. ja, Ja, precies. dit was giftig, ja. Ja, maar Nee. oké. Nee. Ja, cursusverkopers. Dus lui die cursussen verkopen. Ik heb het dan ik vind er wel over wat van. dropshipping of stap Hot, nu hè? in. En ja, is hot. Ja, dat was hot. Dat is nog steeds wel. Maar het maakt het niet meer, hè? Jawel. Ja. Dropshipping is eigenlijk een heel legaal iets. Dat is, en er heel veel webshops gebruiken het. Hè. Dus, Zo steeds meer ook, hè? ja, maar als hij bijvoorbeeld een groentehandel is, Sligro. Ik zeg Ja. maar even het stomst. En ik gewoon flesplekjes of kiesplekjes verkopen. Kan en klaar. En Sligro verkoopt die ook kan en klaar. Dan kunnen lui bij mij kopen. Ja, en die bestelt ze toch En rechtstreeks ik bij leveren bij Sligro. de En klant. Sligro levert het aan de klant. Ja. Dat is op zich niet. En als zich dan gewoon de dag daarna 8 kiesplekjes hebt, ja, dan hebben die lui gewoon bij die geen kiesplekjes gekocht. Die hebben ze er €2 opgedaan. Ja, iemand dat, anders is, verzenden. dat is natuurlijk ook met online webshops dus dat heel erg. Ja, Ja, nu is de cups die dan op Alibaba gaat kopen, dan wordt de rotzooi voor chic. Dat duurt een maand voordat het daar is. De rotzooi is kut. Lui gaan klagen, krijgen een cent niet meer terug. Kunnen nergens dat thuis checken, lui zijn onvindbaar. Ja. En degene wat rotzooi heeft verkocht, is onvindbaar. ja oké, maar dat is een extreme stukje dropshipping. Maar dan hebben ze natuurlijk ook de grote namen online die steeds meer vanuit andere kleine webshops daar laten aanbieden. Mhm. En dan is het wel alsof ze daar bestelt, maar het wordt Bol.com. geleverd bijvoorbeeld. Mhm. Nou ja, dat is al lang. Mediamarkt dat er ook. Hm. En ze willen steeds meer tot het meer eind wordt. Maar dat is ik vind het persoonlijk voor bepaalde bedrijven ook wel niet chill. Want de klant denkt wel dat er het bij die gekocht heeft, terwijl het Mhm. via een omweg. En gaan Ja. dan inderdaad als klant zijnde, Ja, maar strak met zijn spullen. maar eens vragen, hey, wie zit dit? Of wie komt dit? Of Ja, maar nu is het ook nog cursussen verkopen om dat te leren. heavy. En dan, ja, maar dus dan betaalt ze €2000. Ja, dus hoe word ik miljonair? Ja. Ja, dan dat zit er trap je weer, geen mensen in. Zit er zo'n gladde Hans Ja. wit pakje, zit er in Bali. Ja, Aan of zo'n, in aan Dubai. zo'n, Ja. matcha. Of hoe zeg je dat, matcha? En dan zit er te zeggen van, wil zich dat ook? Wil zich Zet weten wie wie er die snel gaat is. zitten. Nee, maar dan Ja, zie je natuurlijk dat- dat heel gevoelig voor, hè. Om Ja. snel veel geld te verdienen. Ja. Maar als je gaat schoenen zijn woord te zien...
En dan zie je natuurlijk die advertentie, of de best gewoon scrollen op Insta of TikTok of wat is het, dan zien ze steeds langskomen. En dat is met alles, hè, want dat is ook met klei of dat is, hey, dat gewoon op bestellen. En dan ga je ze nu installeren. Dus heel dik onderin staan, heb je dat niet gezien al? Bij apps, dat ze dan denken van, dit is leuk, maar dan moeten ze eerst gaan installeren. Zetten ze nu installeren of nu abonneren. En dan denk je, klik erop en dan is het, de eerste week is gratis. Maar dan moest wel al even klikken. Ja. En dan wordt er al 17,95 van het ding afgeschreven. Want die 7 vangen. Precies. Ja. Dat is wat ik net zat. Ik had luxeplussersoep.nl. En ik loerde, ik denk, dat was maar €8 of zo. Is die 18-plus site, toch? Ja. Van Luc, hè? Ja, nou ja, dus €8 en ik loer zo. En ik had dat een paar keer tegengekomen. Maar ik dacht, dus ik ging naar die webshop, luxeplus.nl of zo. Dat is dan, krijg je mascara, deodorant, een beetje zo, ik denk wat ik ben gans een glowen. En ik denk, Kim het gaat besteld hebben. Ik van €8 gaat CRK of een ding gedaan. Ik zeg tegen Kim, dus ik loer, die heb ik toch net al gezien. Dus ik loer dat, ben ik al 2 jaar. Nee. €8 per man aan betalen. Ja, dus ik zeg tegen Kim, heb je dat gaat besteld? Ja, ben niet. Ik dacht al, heb ik dadelijk hiervoor betaald. Is het dus, ik heb eens oets in een keer een parfum gekocht. Ja. En die website had, die parfum met goede kaaps. Of dat wat snelste daar, of twee verpakkingen en een redelijk goede kaap. En dat waren een parfum die ze nemen je in de reguliere winkels. Dus ik kocht je altijd op bol.com. Maar die hadden toen een leuke aanbieding. Nou prima, ik koop dat. Je ze dus automatisch akkoord met een abonnement. En ik krijg er niks voor, maar er bestaat lid van die site. Dus ik heb voor dit parfum, heb ik gewoon, die kostte €40. Heb ik gewoon €300 betaald. Luxe probleem. Ja, dat is toch ook bizar. Ja, maar heavy dat ze nog niet weten. Ze moesten nog wat er allemaal gewoon van de rekening verdwijnt. Dat gaan in die Zo ongelooflijk. Nee, maar ik dacht, Kim die besteld gaat. Kim nog iemand in paniek van nee. En dan ben ik er nog geweest. Ja, die ene keer tot ik het gaat kopen. Maar dat is Sunset. Nee, maar wat ze zegt, met zo'n app bijvoorbeeld, dat had ik met Melissa let's. Ja, Melissa had Apple Watch. Dan zit, ik wil die app downloaden. Hij zei inderdaad. Ik zeg, dan is gewoon dubbelklik. En dan hebben ze de eerste 7 dagen gratis. Nou, dat is heel dicht wel zo, maar bij die app niet. Waar gewoon meteen €20 weg. En meteen 5 jaar contract. Maar ik ben wel meteen bij Apple, abonnement. Bij Apple kan ze meteen opzeggen. Ja. Maar dat zijn wel de geraffineerde dingen moesten met opnames letten. Inderdaad. Ja, bizar. En heb je al eens een cursus gevolgd voor Getsu, dat ze dingen staan de hand? Nee, wel in mijn tijd bij Mediamarkt, zeg maar. Gewoon Punnetje toch ook? Punnetje, ja. Een vingerverven. Punnetje. Heeft ze zo'n trui gemaakt, toch zo'n grijze zwarte, niet? Ja, daar met kersen zit er nog in, hè? Ah ja. Ik kan er een morgen terugbrengen, over de opnames even. Ze is er wel, hè? Ja. Nee, maar dus... maar cursussen in de zin van... Kijk, ik hou absoluut niet van je gaat aansmeren. Dus bij mij heeft het altijd erin gezeten en nog steeds om lui te adviseren. Ik heb me nu in een verkoper gevuld met een adviseur. En bij bepaalde dingen toen op tijd hebben we... Dit is verkopen wat ze destijds. Cursussen. Het is verbloemen van de werkelijkheid. Ik heb nog niets verkocht. Ik heb alleen maar geadviseerd en dat heb ik die gaat verkocht? Wat? Let's. Nee, vroeg mij voor een nieuwe tv. Ja, dat klopt. Maar dan weet ik dat ze daar affiniteit met hebben. Ja, affiniteit, maar oprecht. Want ik zou niet nooit gaat zeggen van, je moet dit pakken, omdat dat meer kost of wat dan ook. Maar ik kom wel met een kabeltje zeggen, nou, als je nog stroom nodig hebt, dat zit daar. Een mobiel abonnement en zonnepanelen en waarbij een isolatie. Ja, dat bedoel ik nou inderdaad aan het begin. Nee, maar dat is oprecht niet. Ik zou nooit iemand gaan aansmeren. Echt, geloof me. En dat is met dat wat ik zo zeg, met dat verkopen. Van toen dat tijd ging ze gewoon kijken van wie kan ik het totaalplaatje aanbieden bij een klant. Zonder dat ze zelf op het laatste ding ik moet nog dit vragen en dat vragen en zus. Ja. En op dit verdienen gaat meer als op dat. En dat, weet je, ik vind dat niet chill. Op het laatste nog moeten opsommen. Heb je dit? Zou je dat willen? Heb zij aangedacht? Dus dan wordt het een beetje van oké, wie gaat er aan een klant? Ja, samenvatten. Dat wordt soms ook heel erg wollig gebracht. Hè? Bijvoorbeeld die tv-rollen. Topkerel geholpen, zit daar. Wil ze daar een verzekering bij? Of is 2 jaar gewoon voldoende? Ik zeg, maar het zit toch goed met mijn opstalverzekering? Of in mijn... Ja, zit er, ja. Ik zeg, dan hoef ik de verzekering niet. Maar als ze denken van, ik ben de tv, het heel veel geld gekost. Ja, die €100, dat maakt er nog niet meer zo heel veel uit. Maar dat is natuurlijk hoe ze een bedrijf van verdient. Ja, precies. Ja. Ik kan ze nog andersom draaien. Ja, en dat is nu niet omdat ik dat heel lang gedaan heb.
Maar mijn AirPods bijvoorbeeld, daar ben ik een keer een van verloren. Ik kwam binnen, denk, er zit maar in een douche, terug naar buiten, lag er neven de auto. Erop gaan staan. Ja, dat gebeurt al snel. AirPod kapot. Prima, aan de verzekering opgegeven, schoenen. Nou, dat kind, €45 eigen risico. Als ik hem 3 jaar had verzekerd, had het me €35 gekost. Dat is dan wel goedkoper uit geweest dan mijn eigen risico bij mijn toesverzekering. Dus zo. het zien op sommige punten. Ja, dan gebeurt het inderdaad. Ja, de tv neemt ze niet zo heel snel met, zeg maar. Nee, maar als je klein kinderen hebt, dan moest ze ook weer even nadenken. Als je een toes een goede verzekering hebt, dan kan ze altijd maar één keer het goede antwoord geven. En dat is mijn ervaring met kleinkinderen. Telefoon gevallen, kapot. Waren met een spelen? Ja. Daar kunnen we niks voor je doen. Had er op de tafel gelegen en had hem er vanaf gestoeten, dan waren we ingedekt. Dus snap je, het zien ook andersom. klopt, Dan moet je ook een beetje weten van wie is ze zelf ingedekt. Dus zo gaat wat ze extra kan kopen, ligt eraan, wat dekt dat? Dat is zo goed geadviseerd. Dat is nu wel weer... Ja, ik heb toch de verkoper naar boven. Nee, maar dat is ook wel Dat is gewoon groot weten wat ze toe zal hebben. Ja. Dat is echt een ding, hoor. Maar goed, jongens. Life coaches zijn verkapte cursusverkopers. Ja, dat vind ik op zich wel een goeie, dat we nog niet behandeld hebben. Maar life coaches zien natuurlijk wel, ik zeg natuurlijk niet allemaal, want ik ken er zo wel gehad, maar ja, dat is toch allemaal al gepaard. Maar life coaches bedoelt ze dan in de zin die wat ik gewoon dan helpen met diëten eten en zo, ja. En life coaches is dan, zeg maar, die gewoon dich helpen met het leven. Ja. Dus meestal is dat, zien ze 3 keer gescheid. Maar is dat niet gewoon gebakken log? Nee, maar dan zien ze 3 keer gescheid, 12 burn-outs en dan gaan die dich uitleggen wie dat niet Ja. kent. Ze dan niet een verzeiler schaken. Ja, precies. Nou, dan vooral wie ze eruit moest komen. Wat moet ze allemaal niet doen? Nee, maar dat is toch al wel zo gaat. Ja. Maar denk ze met voeding ook zo over? Nee. Kijk, je hebt natuurlijk sommige... Dus lifestyle coaches Ja. of life coaches, zeg maar. En life coaches is van, ja, dan moest zichzelf weer op inzetten. Het durf net te zeggen. Te beschoold. Haal het best uit in een dag. Wees de beste versie van zichzelf. Oh, maar als ze een auto is, hè? Jambers. Dan heb je het idee als ik in bed lig. Doe het nog eens. Haal het beste uit zichzelf. Zorg dat zich het gekleurrijk bloempje best tussen die onkruid in de tuin. Weet je? Wat is dat? Nee, maar ik vind die stem, hè. Ik zie nou wel veel, maar heb ze ook van die luister via Spotify, heb ze ook van die dingen. Dus ze denken, ik let me even Maar dan ga je toch ook helemaal met zelf geloven. Ja, dan denk ze op een gegeven moment tot ze een of andere Jomanda best. Kent je die nog? Jomanda, Zeker. die staat er dan met een kleed. Die is ook veroordeeld, hè? Dus, Die is ook veroordeeld. Weet je nog dan? Wat hè? Weet je nog dan? Het is hetzelfde als ik 23 ongeluk heb gemaakt. Die is toch veroordeeld, hè? Ja, je zegt alle twee, die is ook veroordeeld. Zo van, ja, die liep dus nog een. Maar Nee, maar voor dat er natuurlijk ook gebakken log is. Ja, Dat ja, idee. En precies. lui oplichten. Rastie Moet wel was eens. Wow, is Ja. dat ook zo? Ja, ja. Ja, Uri Geller. Maar die zijn Ja, opgericht, die lepel, hè? Ja. Wat krijgt ze als ze lepel in draait? Het woordje. Lepel, hè? Ja. En poep? Als ze dan eruit gaat, ze vies hand. Ja. Michel snapte me niet. En Michel wil zeggen P op. Maar dan werd ook zo een beetje een lepel aan de auto liggen, toch? Voor de bocht uit te lepelen. Nee, waar ze van de sop rijdt. Ah. En maat zit er een auto liggen, waar ze de bocht gaan af. Oh, ja. Scherboog, ja. Nee, dus life coaches, ja, dat zien verkapte cursusverkopers. Weet je, dat is allemaal wel... Weet je, dat hebben ze echt wel een verschil. Dat hebben ze psychologen, hè? Of psychologen, psychiaters. Dat is natuurlijk wel... Die hebben daarvoor gestudeerd, jarenlang. Die hebben daar echt wel gewoon voor geleerd. Maar zo in een life coach kan iedereen weer, hè? Ja, ik heb juist een stem gehoord. Ik moet zeggen, de Kimster in de buurt. Ik ben een beetje doortastend. Misschien moeten ze deze gewoon verkopen met dat... Ja, of gewoon van die luisterboeken maken. Ja. Ja, of een podcast. Ja, of een podcast, ja. Ik moet zeggen, het klonk wel... ja. Erotisch. Is dat vrij van die felle lampen hebben, want anders... maar in slaap gevallen, ja. maar met live... we hebben het toch even, maar met voeding denk ze... Ja, oké, dat zien we al... Nou ja, als iemand redelijk strak in een velke zet... En heb is je er wel bewust eens mee bezig. Strak in een velke. Ja, het kent soms lastig zien, hè? Je hebt er niet zoveel last van. Sorry. Nee? Nee, hier is zo Marrakesh geweest bij die kamelen. Ja. Ik niet. Kamelenslachterij. Nou. In ieder geval... we moeten wij, ja. En dat was een ding. Dat was ook zo'n geur, hè? Geur van verbrande vooruit.
Ja, daar hadden we het over toch. Maar dat wordt een vorige aflevering. Maar... Ik kan zien dat die aflevering nog komt. Ik vind de volgorde. ja. Dat is lui die nu luisteren zien, dat is nog niet gekomen. Dan denk ze wel van... Meisjes zijn we niet hebben die gekomen. Ik ben er niet gekomen. Ik ken niet, Ja. welke cursus van jou zou het beste verkopen? Ja, en ik heb die vragen opgeschreven. En ik bedoel eigenlijk, wat zou Stieg vanuit zichzelf wel aan Kunnen de man- overbrengen, ja. kunnen overbrengen op andere lui. Ja. Het is lastig uur, omdat we Ja, dit zelf... nee, dat heb ik niet. Wieso niet? En dat klinkt heel stom, hè? En ik zeg dat heel deks, regelmatig. Ja, heb ik het goeie met schil op over. tafel. Doe vooral wat ze leuk vindt. Echt nummer 1. Dat is een gezin. Hè? Als ik naar mezelf kijk, ik heb een gezin. Nou, ik moet heel veel plannen. En sommige mensen zeggen, ja, maar ik hou niet van plannen en dat. Maar wat is, Maar- wie had in de cursus staan? Ja, daar heb je nog geen naam voor. Nee, maar de cursus. Dus er is een cursus, die gaat staan wel live coachen. Nee. Ik ga niks. Ik ga zo zoeken. Nee, maar wat gaat ze dan aan de lui overbrengen? Ja, dus de cursus het... Bam. overbrengen? Overbrengen. Nee, ik dacht dat ze bedoeld is van vertel eens wat zich dan zou metgeven aan de lui. Ja, ik ben vooral iemand van doe vooral kijken naar wat ze leuk vindt. Als ze gaat niet bevult op Een hun werk. jobcoach. Ja, weet ik niet. Ja, goed, Ja. zoveel ervaring met job heb je niet, maar ding ik. Nou, je weet het niet. Ja, weet ik niet. Ik heb maar, ja. Het is niet dat ik al heel veel jobs Oh, gehad zo. heb. Ik was op een gans level. Ja, Ja, ik was ja, al te ja. blozen natuurlijk. Ja. Ik zeg, het is een beetje onhandig. Nee, maar mij van, kijk gewoon wie ik er zelf in staan. Kijk, als ik het lui zou moeten vertellen, dan is het puur wie ik er zelf in staan. Snap je? Ik bedoel, ik had vroeger veel te zwoer. Dat heb ik dan gedaan. Nou, dat ik ken niet van vandaag op morgen. Meteen, ik ben zoveel kwijt binnen een week of 2 weken of 4. Dan moest ze, ja, tenminste, dat heb ik ervaren, dat ze dat op lang termijn moest doen. Maar ook vooral dingen, kijk, wat is druk, hè? Kijk, tuurlijk, iedereen heeft het druk. Maar is het druk van, ik heb het druk? Of, ja, ik heb het druk. Dat is ook een verschil, hè? Wie gaat er zelf met hem? Aan de momenten dat ze het even niet druk hebben, of dat ze denken, nee, weet je, ik ga nu eens lekker wandelen, of ik pak eens een saunaatje, of ik leg me eens op de bank, of ik ga met vrienden weg. Dat, bedoel, gaat doen, hoeft niet altijd te zien van, oh, ik heb het druk. Zwaar of ik- beladen druk. ja, dat. Weet je. Kijk, hoeveel lui hier zijn aan te zeggen, oh, ik heb het druk. Ja, voor mijn gevoel voel ik dat niet zo. Ja, ik heb het ook druk. Maar ja, dan denk ik, ja, weet je wie nu, hè? Ja, van A naar B naar C heb ze het druk. Maar dat is niet dat diegene denkt van, poh, ik heb het druk. Weet je wel. Ja. Dus het is ook een beetje een, ja... Mindset. Een mindset. Ja, we klopt. komen dat toch? Ja, Zeker. maar het gaat niet over het verkopen. Het is puur wat mijn eigen ervaring is. Wie ik erover denk. Dus ik hoef niks te verkopen. Het is gewoon wat mijn leven inhoudt, denk ik. Maar ja, toch, dat heb je Oké. toch ook? Ja, Zeker. Mies, wat is met Nee, die? maar ik denk, wat zou je kunnen overbrengen op lui? Of kunnen verkopen of gaat of Ja. een Ik weet het cursus, wat Ja. keeper. Ja, vroeger was ik er wel redelijk goed in, ja. Ik zeg maar gaat zeggen. Hè? Maar, Ja, ik had hem nog een keer erbij gaan, maar het gaat helaas niet mee. nee, ja, nee. Maar, ja. Jammer. goh, ja, keeper. Ja, ik zou heel leuk vinden als daar ik mijn zoon voor het ouder is en moet gaan voetballen. Zou ik dat heel leuk vinden om trainer te zien van een elftal. Top. of zo. Kan je natuurlijk alleen Ja. maar... Ja, zeker. En dat dan met heel veel positiviteit proberen de jeugd een geweldige zaterdagmiddag te geven, ja. En 2 keer trainen in de week. Ja. Zo En hartstikke leuk wedstrijd vinden. op zaterdag. Ja, zeker een En zaterdagmiddag, wat ja. ook echt leuk is, heb ik afgelopen zaterdag de eerste keer ervaren, de wedstrijd als scheidsrechter te doen. Ja. Ik heb me nu opgegeven, ik wil het team, boek zaterdag bij mijn jongste zoon, Mees, ik wil best iedere toetswedstrijd fluiten. Want dan loop ik in het veld, ik krijg alles met van wat er gebeurt, maar vooral ook weer daarin die kinderen. Je zijn aan het voetballen, hè? Weet je, we zien geen wijken, we zijn aan het voetballen. En als er echt wat gebeurt, ja, dan is de scheidsrechter er. Van de lijn, langs de lijn krijg ik me niks van aan. Ik ben met die kinderen op het veld. En die moeten ervaren, wie kan ik gewoon, Ja, leuk. wat kan ik zeggen. Dus Nou. ja, dat kan ik alleen maar aangooien. En Dus die- als kleine Ik voetballen... denk misschien een beetje de spirit, zeg maar. Gewoon Ja. het ondernemen, het iemand metnemen en... Ja, die is inderdaad wel altijd de man van die ideeën. Vind Ja, ik. Gaat ze nu nodig doen? Ja. En de dings, dan moet me iemand helpen met gaat uit te werken. Ja, dan hoeft ze kennen het met te bellen, want daar zegt ze een woord tegen. En dan kwamen er 200 terug. Maar in de positieve creatief. zin. Ja, ja, dan Oh, ja, precies. creatief. Ja, ja. Ja, tot ik denk, ja, soms heb ik wel eens, dan denk ik, er zit zoveel potentie in iemand, maar die weet eigenlijk niet, iemand niet boe welke kant het op moet, of weet ik veel wat.
En denk ja, als ze onder nummer wil spelen, oké, dan moet ze bam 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 dat doen, of dat eens aanpakken. Ja, dat denk ik Ja. wel. Ja, maar die is ook heel creatief. Want inderdaad, als je tegen die zegt van, goh, dat over als idee, dan kun je zeggen, oh, maar dan kan ik dit maken en dat doen en zo. En Ja. ja, zo weet iedereen zijn eigen. Met kwaliteit, ja. En dat maakt dus ook, denk ik. Een fantastisch trio. Trio. Oh. Ja, we gaan afsluiten. We zitten al 4 minuten eroverheen. Nou, Ja, dus Kijk een bij, extra ja. bonusaflevering. Ja. voor Maar de als het 2 nieuwste minuten, maar ja, nu is het 4 minuten. Ik kan het ook eens fijn zien, toch? weetjes. Ja. het is toch het vluggeltje is 2 minuten, toch? Dat was hem. Nou, doei, tot volgende week.